Ja, maar hier in Holland is de wet selber schuld. Ja. Als je hier kan in Holland drugs roken, de rechter zegt selber, dat is drugs legal hier. Dan kinderen maken ook roken drugs en alcohol zuipen. En dan zeggen dat maken nog allemaal doen. Hè? Maar de jeugdzorg is ook schuld. Hè? Jeugdzorg in Holland is ook schuld. De wet is schuld, selber wet. Rechter. En de rechter heeft geen ervaring voor de rechter. Dus een rechter zonder diploma's daar binnen werken. Hier in Holland moet een rechter weer diploma voor de kinderen, speciale diploma's. En niks rechter zonder diploma in de rechtbank komt. Dat kan niks. De rechter en jugendzorg, die werken samen. Die zijn allemaal criminelen daar, wat die werken. Mensen in de problemen brengen. De rechter, die pakt drugs. Politie, rechter, die zijn allemaal een nest. Jugendzorg, die zijn allemaal krapul, lafaarden zijn daar. En kinderen moeten daar sterven. Een mens wil kind goede voeding geven, de rechter zegt, nee, dat mag niks. Dan moet je naar die gym gaan. Naar alcoholieken. Leven zuur maken moet. Hoe kan ze dat kind goed brengen, een goede voeding geven, als het wet zo zegt? De wet zegt, nee, dat mag niks goede voeding geven. Zo zegt de wet. De wet is zo. Je wil met de rechter confronteren, maar dat gaat niks. Ja, wie ik zeg zo. Ik mag zeggen. Maar de rechter in Maastricht zijn allemaal drugsdealers. Politie, rechter. Allemaal criminaliteit hier. Dit is ongelooflijk, dat kan ik niks begrijpen. Ik. Dat de rechter zonder diploma werkt in de rechtbank in Maastricht. Die willen allemaal levensduur maken, die mensen. Een mens wil eigen kind goede voeding geven, de rechter zegt nee, dat mag niks. Dat is ongelooflijk. Dus mensen levensduur maken. Jeugdzorg is ook het grootste probleem. Die moeten afschaffen. Dat hebben niks nodig. Jeugdzorg. Waarom moeten die... En Holland zegt, dan moet je bezoningen maken. Wat is bezoningen maken? Wat werken die jeugdzorg? Die doen die mensen levensduur maken. Die werken allemaal tegen mensen, tegen kinderen, tegen... Ja, tegen kinderen ook werken. Die moeten voor kinderen werken, niks tegen kinderen werken. En dan geven die kinderen die drinken en zeggen, ja, als een kind is bij die drink altijd bij zijn vader, na een paar jaren, 13 jaar, de kind maakt ook dumpen naar drugs. Dan is nog een drink in de stad. In Israël zijn 5 doden gevallen bij een Daarom zijn die... Huh? Ah ja. Maar waarom hebben ze die kinderen niet ingehaald toen ze kleiner waren? een vrouw, maar schiet zichzelf weer. Dus mijn man is geen schuld, niet die dingen. Nou ja, de man is dood, hè. Nu is hij dood, de kinderbescherming beschermt, hè. Die willen niks die waarheid zeggen. Kinderbescherming moet weg uit de wet van Holland. Toen zeggen ze dat heb ik de schuld dus. Ah ja, dat geeft iedereen nog schuld. Maar die kinderen moeten plaatsen toen ze kleiner waren, zeggen ze niet. Waarom moet ze dat plaatsen? Wat doet de moeder dan? Waar is de moeder? Nou, het is een parkeergarage en veel glasschade. Brandweer en politie. Kinderrechten zijn lafaarden. Bijzonder in Maastricht zijn slechte kinderrechten. In Maastricht. Politie, die zijn grote criminelen. Die doen niks. Hier in Holland, in Maastricht, moet een moord passeren, dan komen die babbelen. Maak dat maar kapot, zeggen. Ja. Dan moet er de eerste moord passeren. Dat zeggen de wetens. Ja.
Und als der Tater ist tot, dann geben sie Schuld an die Tater, der ist tot noch. Ja. Mama, man muss je lachen, ey. Ja. Dat klopt. 2 Kinder sterben, das ist Schande für Holland. Schande, Ja, maar die Schande. liegen hoor. Hä? Warte? Ze liegen in het dak. Ja, En alles schuld. so ist der Mann schuld. Weil es tot ist der Mann. Kann nichts tun noch. Die Kinderbeschermung nun ist der achter die Wetter. Der wird beschermt, die Kinderbeschermung. Dat klopt. Hier in Holland ist schlechter Wert. Allemal sind Pädophile. Der Rechter, Politie, Dat weet ik niet. die, Dat allemaal net die doen niks. De mensen geloven dat niet. Als dat is. Einer will einem Kind gute Futter geben, der Rechter sagt, nee, der mag nichts. Der Kind muss nach Tschenki gehen, der geht wel gut da. In ein paar Jahren, der Kind wird auch Dschenk. Und da sitzen die Fullstadt in Dschenk ist da. Tegen die Wetter, der Wett stört so. Die Drogsdealers müssen da Geld verdienen, ne? Aber das ist selber die Rechter, die verkaufen Drogs. Politie und Rechter, das sind allemal die ein Nest. En Jungenbescherming. Die werken allemaal samen. Die werken alle 3 samen. Die Drugdealers. Als der Gast noch direkt sagt, nee, ich will meine Kinder nichts geben, hat die Mann, weil man selbst Alkohol, Drogs, dealt Drogs, Kriminelles, Rechter sagt, nee, hier in Holland ist legal Drogs. Der mag iedereen, auch Kinder machen Drogs packen. So sagt der Kinderrechtbank. Rechtbank sagt so, der mag Drogs roken. Das ist legal hier, das ist normal. Wett ist so. Ah ja, eine Polizei verklagt ein Kind, begrabt in seinen Tönen, Ja. und der andere macht 2 eigene Kinder in die Wasser gut. So wie die, ich kann nichts schlechter Wort sagen. Das ist unglaublich. Schande für die Wett. Das ist Schande für die Wett in Holland. Ja, dat moet je niet zeggen. Dat mag ik niks zeggen. Dat mag je niet zeggen. Anders krijg je ruzie. Ja. Maar ik wil confronteren met die rechter en politie en jeugdzorg. Dat wil ik confronteren. Ik heb geen nötige advocaat. Ik ga selber naar die rechter. Ik wil dat iemand, deine rechter, stuurt deine brief naar mij. En dan wilde je allemaal zeggen, die waarheid van de rechter. Die zijn selber die rechter pedofielen. Hier in Holland, als je drugdealer bent, jink bent, hast du mehr Recht. Als je wil zijn kind gute voeding geven, dan hast du absoluut geen Recht. Dan mag niks voeding geven. Dan mag niks voeding Kinder geven in Holland. Er wil ook geen kinderen niet. Kinder in Holland machen ist Schande, das ist nichts gut. Wer sagt, mag nichts Kinder machen? Wel kannst du machen, man, der Kind gaat Drogs roken. Ja. Strak. Ja. Dat zeker. Weil Wett ist so.
En Holland sagt, ja, die landen, Balkanlanden moeten tegen criminaliteit vechten, tegen drugs, tegen corruptie, tegen al. En hier is het nog erger hier in Holland. Hier is er veel criminaliteit. Kijk je daar in de stad in Maastricht. Mensen hebben bang van die jinkies, de drugsdealers. Ah, dat is in de politie. Dat is in de politie. Zelf. De beschermen die drugsdealers en jinkies. En rechter, ze gaan naar de rechter geven ze. Och, de mag doen. No. Sagt de rechter zo. Alles mag. En mensen betalen belasting. Gaat een jink op drugs. Sturen ze niks werken. Nee, mag roken, mag. Oud keer mag hebben. Mensen moeten daar werken. En betalen belasting. En bekomen die jinkers de uitkering. En dan gaan ze de drugs dumpen dan. De rechter zegt wel mag. In Holland is het legaal. Die mag, ja. Als we dat gezien, wo hebben die kinderen gevonden dan? In die potje dan. Wo die water komt. Dat is schande. Een alcoholiker. Een moeder geeft. Vater van de kinderen maakt die levensduur voor die moeder. En de moeder is verplicht om dat die gewaltige man een kind te geven. Dat is ongelooflijk. Dat rechter, dat is een jugendzorg. Dat is de rechter. Dat zegt mag. Als hier in Holland moet een dood passeren, doden, dan zijn die wakker, pietje. Een paar dagen, dan zwijgen, dan praat het niemand. Ja, dan gaat de doofpot in. Ja, dan komt het volgende dood. Ja. En de zwijgen, dat praat het niet. Dat zijn die paar dagen zo. 2 kinderen dood, 2 kinderen dood, 2 kinderen dood, dan zijn pietje wakker. Als het daar na een paar maanden, dan zijn allemaal vergeten. En wat blijft zo, hè? Jugendzorg blijft mensen leven zuur maken. Ja. En rechter. Dat klopt gezegd. De jugendzorg en rechter zijn zo groot krapul zijn daar hier. Die moet je kapot maken, echt. En nu zijn de schuld der vader, de man dood. Ja, nu te zeggen dat hij vindt het is. De man is dood, nu deze schuld. Ja, zeker heeft het herder gepakt, de man. Niks kinderen geven naar hem. En niks, ja, maakt levensduur tegen mensen en dat kinderen pakt, dan maakt hij kapot, dat mag. De rechter zegt zo, en jugendzorg zegt ook zo. Dat mag. Dat mag, ja. Krapule, rechter en jugendzorg. Lafaarden zijn. Ik wil dat een rechter naar mij een brief stuurt, dan kan ik daar meteen en jugendzorg confronteren. Dat mag je niet zeggen, Olly. Ik zeg zo, ik heb tegen communisme gewerkt en daar werkte ik ook tegen de rechter en jugendzorg. Dat mag. Mag je de waarheid mag je niet zeggen. Nee, ik zeg waarheid. Ik zeg waarheid. Dat is tegen de draad en dat mag niet. Een kind van 9 jaar en een kind van 7 jaar moet voor niks sterven. Alleen de rechter wat zegt, ja, dat mag. Roken mag leven zuur maken tegen andere mensen. En jugendzorg. 2 kinderen zijn gestorven wegen een rechter en jugendzorg. Ik schulde de vader niks. Ik schulde de rechter en jugendzorg. Die zijn de grootste schuld. Grootste schuld zijn jugendzorg en rechter. Die zijn de schulden. Ik vind het erg voor die moeder. Hè? Moeders zijn erg. Want die hebben geen macht. Ja. Die hebben geen macht hier in Holland. De wet zegt, de kind mag drugs roken. Dat is legaal, zegt de rechter. En de jugendzorg zegt ook zo. Hè? Dat weet ik niet. Ik ken hier heel goed. Ja, maar wat doet de jeugdzorg? De jeugdzorg doet alleen maar mensen levensduur maken. Dit is niks.
dann muss je finden einen Rechter, speziell für die Kinder, Rechter für die Kinder, nicht Rechter für die Tegenkinder. Zit direkt aan de kant van de jink. Dat kan niks. Dat kan niks, dat is geen rechter voor mij. En wat doen die Jugendzorg? Die Jugendzorg maakt de mensen levensduur. Die doen niks. Slecht maken. Mensen slecht maken. Je hebt wat zo geleerd, hè? Dat heb ik niet zo geleerd. Direct heb ik geen diploma voor mij. Direct heb ik geen diploma. Als een rechter is, een goede diploma, dan wordt op de kant van de kinderen, en niet op de kant van de drugsdealers en junkies en alcoholikers. Dat kan niks. Een kind geven naar de alcoholikers en drugsdealers en junk, dat kan niks. Dat is geen rechter voor mij. Dat is geen rechter voor mij. Ik heb genoeg metgemaakt. Ik kan Die maken alleen maar levensduur mensen. Dat is geen gek, zeggen ze. Dat zijn allemaal Dat mag je niet zeggen. lafaarden, de rechter, politie en jeugdzorg. Dat zijn lafaarden. Twee moorden moeten passeren. Dan zijn wakker, een paar dagen. En dan zijn vergeten. Die twee kinderen, na een paar maanden zijn vergeten. Ik heb gezegd, weet je goed, dat is het gewoon een paar vieren. Zeker weten. Want de waarheid zit, dat mag niet. Stijgt u zelf halen? Avans Plus helpt u erbij. De erkende postbachelor en masteropleidingen van Avans Plus helpt u presteren. Daarom ga ik niks verkiezen in Holland hier. Ik ga niks verkiezen. Waarom moet ik verkiezen? Wem moet ik verkiezen? Wem? De wet blijft zo. Jinkers lopen om. Kinderen, moet je iemand moorden, kinderen. Begraven in de tuin. Opgooien in het kanaal. Hey, dat is schande. Schande. Op eneco.nl/toon. Dat zijn mensen zonder diploma werken in de rechtbank. Wo die pakken diploma weet ik niks. Maar die zijn geen voor mij gelernte mensen. Dat zijn lafaarden. Satanisten die werken in die rechtbank. Jeugdzorg en de rechter. Dat zijn allemaal en politie. Dat zijn alle drie lafaarden. Ja, die lezen wat op avond en de balk zegt zo, dat is de wet, hè. Kiezen, sms'jes en internet-MP's. Zo simpel kan het zijn. Krijg nu Toon cadeau. Bestel op eneco.nl/toon. Ik ga niks verkiezen. Hoe moet ik verkiezen? Kinderen moeten sterven, hoe moet ik daar kiezen? Dat voor die wet. Dat niks goed brengt voor die kinderen. In Holland hebben we geen kindertoekomst in Holland. Nee. Allemaal drugs. Gasten van die huis buiten de drugs. Richten naar drugs, überall drugs. Ja. Überall drugs. Gasten buiten, zitten buiten met die flasche bier. Ach, kinderen lopen daar. Hé, hallo. Dat gaat niks. Gasten in de winkel, daar zitten die jenken voor de winkel. Alcoholikers. Dat is niks normaal hier. Dat is niks normaal. En de rechter zegt, ja, dat mag. Drugs mag hier in Holland. De drugs mag hier in Holland. Daarom hebben die problemen hier, mensen. Hè? Die wil zo de kind goede voeding geven, de rechter zegt nee, dat mag niks goede voeding geven. Maar wat dan? Ja, geef hem dat te drinken. Moet je kind gaan naar te drinken dan? De kind straks werd ook drink. Zo zegt de rechter. Politie zegt ook zo, jeugdzorg zegt ook zo. Schande, mijn God. Oh. De politie was op het kind kapot gemaakt en zijn toon begraven. Dat is vergeten. Dat is niks passiert. Dat zit daar in de gevangenen. En? Dat is vergeten.
En de politie daar maakt de plantage daar. Hey. Politie maakt de plantage. Rechter maakt plantage in huis. Oh, dat is ongelooflijk. Überhaupt diese hier drugdealers. Dat is ongelooflijk. Lichamen van de broertjes Ruben en Julian zijn geborgen, maar het politieonderzoek is voorlopig nog niet afgesloten. Verslaggever Nivelien Geef. De politie is vannacht en vandaag Ja. de hele dag ononderbroken bezig geweest met sporenonderzoek. Spurenonderzoek. Nu is het te laat. Dan moet je eerst eingrijpen. Dan moet je niks geven kinderen aan die junkies en drugdealers en alcoholikers. Van Nederlands stel in Spanje omgeven. Mama. Nederlandse filmmakers genieten van hun Eerst moet het doden passeren. Dan beginnen die wakker werden. Na een paar dagen is vergeten. De rechters zijn schuld. Jugendzorg zijn schuld. Politie zijn schuld hier in Holland. En wet. Barstaat.